een beetje uitgerust. Hoe is het met jou, Johan? Lekker genoten op vakantie? Ik heb de meest vreselijke vakantie gehad die je kunt voorstellen. Want ik heb met mevrouw eens goed uitgepakt en we zijn naar Amerika gegaan. Ik had bewust voor Georgia gekozen, want dat is altijd goed weer. Ja. En voor het eerst sinds 128 jaar was daar een sneeuwstorm. En ik heb 5 dagen opgesloten gezeten in een uitstekend hotel. Er was geen openbaar vervoer, er waren geen winkels open. De scholen waren gesloten, de kerken waren gesloten. Oh. Alles was dicht, geen taxis, je kon geen kant op. Je hebt 5 dagen in een hotel gezeten? Dan zit je daar voor de tv en in Nederland, dan moeten de mensen koesteren. In Nederland op tv is er maar 1 Wilfred Gené, maar in Amerika heeft iedere zender een Wilfred Gené. En dat is het enige wat jij gedaan hebt? 5 dagen lang met je vrouw op een hotelkamer gezeten? Huisarrest. Ja. En als je dan zo lang getrouwd bent, dan ga je wanhopig de minibar plunderen, hè? Nee, verder geen spannende dingen? Weinig spannende dingen op de hotelkamer in Amerika, kan ik je verzekeren, ja.